Code voor de Ridder 2017, uiteraard. Attentie, daar gaan we. 4. Frits de Meester, regerend vorst van het Marottenriek. Grootmeester in de orde van de papegaai. Commandeur in de orde van de buik en de ijzel van de Vlaamse. Ridder in de orde van de kree en de haan van de Jokerse. Slaag van de windmeulen van Momus. En nog mee, en nog mee, en nog vuil mee. Gelet op de wet van 4 februari 1924 en op voordracht van de Wieseraad van de Marotten heb ik goud gevonden en besloten om te benoemen tot ridder in de orde van de papegaai, de heer Chef Charles.